Om 8 uur van de morgen zit al een lange riege mensen voor de Ljouwter Jochtbank te wachten. En net al in de journalisten en persoonlijk belutsenen bij het drama van de moord op Marianne Vaatstra. Ook een squalklos van het Friesland College is aanwezig en broekt de jochtzaak als dankbaar lesmateriaal. Wij gaan een vonnis uitschreeuwen. Een vonnis? Ja, een vonnis. En has deze zaak nou ook een beetje in de gaten houden? Ja, iedereen denk ik wel, want het komt op het nieuws en in de kranten. Dus, ja. Dit is wel een gruwelijke zaak. Is het net te gruwelijk voor de band? Nou ja, daar zijn ze wel op voorbereid. Ze weten wel dat ze misschien straks dingen horen die hun wel zullen raken. Onder het publiek is politieman Jan Verkijk, coördinator van het eerste onderzoeksteam in de moord op Marianne Vaatstra. Je moet niet vergeten dat wij 13 jaar geleden onderzoek gedaan hebben. En inmiddels in die tussenliggende jaren is natuurlijk heel veel gebeurd. Er zijn ook hele nieuwe technieken en onderzoeksmethodes gehanteerd. Dus ik verwacht wel dat ik er ook wel een aantal nieuwe dingen van hoor. Ja. Ja. Verwacht je dan eigenlijk misschien zo van, ja, waarom hebben wij deze man nooit in de picture gekregen? Ja, nou ja, goed, dat is natuurlijk een vraag die ook interessant is. En misschien dat daar ook wel wat meer informatie over komt vandaag. Van, hoe komt het dat wij hem toen nooit in beeld hebben gehad? Maar goed, als je kijkt naar de profilering die wij in 2000 hebben gemaakt, ja, dan zeg ik ook voor de televisie dat het een man is, daar wonen er 10 van in elke straat. En dat maakt het voor ons ook lastig. Hè? Ik kan me voorstellen dat je hier wat mij mengde gevoelens zitten. Ja, natuurlijk. Het is iets wat je 13 jaar, wat mij ook 13 jaar heeft bezig gehouden. Je bent natuurlijk nooit los van de zaak Vaatstra. Ze kwam eigenlijk wekelijk ook in het nieuws. Maar ik ben super blij, met name ook, ik woon zelf in het gebied, met name ook voor de hele bevolking, dat de zaak is opgelost. En dat we vandaag het misschien kunnen afsluiten. Jonken de regionale parsen is eigenlijk de landelijke media weer massaal uitlutsen om verslag te doen van de behandeling van deze moordzaak. Wat is uw verwachting van de strafeis van vandaag? Ik denk dat de strafeis zo rond 18 jaar zal liggen. Dat is vergelijkbaar met andere zaken die we in het verleden hebben gehad. Er is natuurlijk een neiging bij heel veel mensen om te zeggen, ja, dat moet veel meer zijn. Maar de juridische werkelijkheid is dat dat zo zeg maar tussen de 16 en 20 jaar ligt. Waar bent u vandaag benieuwd naar? Nou, ik ben benieuwd naar het verhaal van Jasper, om eens uit zijn eigen mond te horen wat er nou die nacht allemaal is gebeurd. Dat hij het gedaan heeft, dat staat voor mij vast, dat is onbetwistbaar bijna. Maar ik wil wel eens horen, wat waren nou de feiten en omstandigheden? Waarom heeft hij het gedaan? Ik weet niet of we op die vragen allemaal antwoord krijgen, maar ik ben er wel benieuwd naar. Is uw cliënt vandaag ook bang? Of hij bang is? Nou, het is geen feestdag, dat is duidelijk. Bedankt.